Van der wil ik aanvangen met een geschichte. In Afrika da wird mal ein Farmer, der Jink, op een vlek nat, maar hij moet vond hij door een ganz jonge man, een dag oude kleine Leiw, een kap van een Leiw. De mama wird nog niet raam, so hij nam hem naar huis, en zijn kleine poedel, die had groot jongen. En dat kleine Leiw, die wird ook krachtig groot als de poedel, maar dat wird een kleine, en die zag voor de andere kleine poedels, die de maat lutschen bij de mama, en hij vangt ook aan, en hij was op. Wanneer hij dan is, was op en was gratis, maar die dacht immer dat een poedel, wanneer de een der naar huis kwam, dan, en hij wat gedaan had, dan nam de een der een neertjes papier en heeft hem over de neus, en hij, zoals de mama van de poedel deed, en de kleine, hij pieperde en eraan weg, maar dat papier wat hij over de neus heeft. En de noberse grote hond, wanneer hij naar de fans kwam en bald, die pieperden en eraan weg, en ze werden zoveel kleiner als de anderen. En maar eenmaal een dag, dan gaat de Leiw terug in de wildnis naar, en dan zit hij door andere Leiws. Dan zit hij, waar hij door de Chinese zijn, de grullen zich van niks. Rein jeder Tier als verehrte Mahlzeit. En rein jeder levend als verehrte Mahlzeit. En hij has een stootje terug, als er in de jungle. En dan wordt hij aan wie hij is. En wat van de kracht hij heeft. En wat van de almacht hij heeft. En hij leeft daar in de jungle. Maar hij bangt zich terug naar zijn kleine pudelvriend. En voort terug doorheen. Maar ditmaal is het anders. Hij weet nu wie hij is. Hij weet wat hij gemerkt is, dat hij de Chinese is. Wanneer hij nu wat aanvangen naar de venster komen en balen, dan denkt hij zo, oh, dan heb ik een fijne maaltijd, den wil ik me nemen. Of wanneer een van de poedels komt maar een nieuwspapier, dat is een biet, dan is dem zijn arm af. En zo is het ook met onze kerken en met Leiw. Want we zijn in onze kerken opgewassen. We weten niet wat van de kracht die Leiw heeft. Wat God in ons is. Wat God zelfs is. Want hij in ons bijna is. En wie met die Leiw schaffen kunnen. We zijn gewend als poedel schaffen. Met kleine gezaten hier en daar. Wat die kerken gezaten zijn. Door met proberen mensen terug te helpen. En we kunnen niemals die mensen terug helpen. Want jeder Mensch is verschieden. Jeder Land is verschieden. Jeder kerk in hetzelfde land is verschieden. So we kunnen niemals met dat pudelgedanken, met die kleine gezaten, wat onze kerk heeft, kunnen we niemals de werkelijke hulp zijn voor mensen. We kunnen de Asflächen tun, wat voor die mensen schafft, aber we kunnen niet de werkelijke hulp zijn. De Leiw, die is das Leiw. Die is de Allmacht, dat is dat met die Leiw kunnen we mensen helpen, wat geen thuis hebben in de Middenstaat wonen, manche draagjongens en manche huren en al die steden. Die Leiw kan doorhelpen, oder die kan de beste mensen in onze kerk helpen. De Leiw is de grote Leiw, want wie is aanwoorden dat wie zijn niet gemerkt als dit pudel wat hier in de kerk is. En daarmee doe ik niet de kerken doel aan. De kerken zijn fijn. Ik zeg niet dat die zal niet in de kerk uitkomen, wenn die met die zaten schaffen doen. Die zijn fijn. Dat is een stad waar we kunnen komen in gemeenschap hebben. Aber dort aannemen dat je aanwoorden, wie je zijn in God, wel we dat in ons aannemen, dat we de Leiw zijn. De Bibel zegt dat Jezus weer de Leiw van Juda, de Almacht, de Herrliche, die wat over alles kracht hat. En dat is die Leiw wat we in ons hebben. Wel we de wiederrekenen, wel we andere leven met die Leiw in ons pudel. Je zijn dat kleine bestje wat we hadden van alle zaten,
was manchmal ein klein bisschen haben kann, dort sie dann mit diesem Leib schaffen, dann sagen wir, es das Leben, was nu weiten, wer wir sind in Christus, dass wir nu weiten, dass wir können Menschen helfen, nicht bloß uns manche Mennoniten, aber alle Menschen auf der Welt können wir helfen mit dem Leib Gottes, weil wir uitvinden wer wir sind aus das Leben, wat Jesus wie der Leiw von Juda, sagt die Bibel. Und nicht der Pudel von Juda, nicht der, was bloß mit kleinen Gesetzen kann, was dann, aber was wirklich mit Leiw, was rein jeder Mensch halten kann, rein jeder Mensch durchbrechen kann. Und das kriegen dann, was soll Acker, was soll du mit der Leiw von Gott angefällt ist, wir können immer noch mehr und mehr und mehr nehmen und wir können mutig wiedergehen. Und dass wir ein paar Wochen zurück von reden, denn du hast keine Angst in Leiw. Wenn wir die vollkommene Leiw haben, dann hast du keine Angst. Wenn wir grülen, als nicht für gestraft sind, wenn vollkommene Leiw das nicht strafen.